Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. En voor alle nieuwe mensen die dit kanaal voor de eerste keer bekijken, welkom. Ik ben Sandra, ik ben een intuïtief reader en ik post regelmatig hier op mijn YouTube kanaal de updates over de energie, soms over de liefde, nieuwe maan, volle maan, engelenpoortdagen, etc. Dus wees welkom, voel even aan welke energiestroom van jou is en laat hetgeen wat niet van jou is los. Anders heb je kans dat het gewoon niet helemaal prettig in jouw energiestroom op wordt gepakt. Afijn, we gaan vandaag bekijken wat er in het energetisch veld naar voren gaat komen. Want Pluto gaat retrograde lopen vanaf 2 mei tot en met 12 oktober. Dus dat is een hele tijd. Nu is het zo dat op het moment dat Pluto retrograde gaat lopen, loopt Mercurius weer vooruit. Dus daarin hebben we dus geen dubbele overlapping. Maar in juli, volgens mij, juli, augustus, lopen er iets van 5 planeten retrograde. Dus ik zal tegen die tijd ook wel even gaan kijken om daar een video voor op te nemen. Maar vandaag gaan we dus kijken naar Pluto. Pluto gaat eigenlijk gemiddeld 1 keer per jaar wel een maand of 5, 6 in de retrograde stand. En dit jaar is dat dus van 2 mei tot met 12 oktober. En het doel van deze retrograde stand is dat er eigenlijk een pauze komt en iets even tot stilstand komt, zodat we de waarheid van wat we doen en denken en voelen en zien herbeleefd kan worden of overzien kan worden. Door die stilstand krijg je dus nieuwe inzichten. En laat dus Pluto eigenlijk ons ook zien wat verstandig is of nodig is om te veranderen. Zonder eigenlijk al die opsmuk en mooimakerij wat we zelf erop projecteren. Of de energie van de Pluto vooruitstand, hè, de wereld om ons heen. En daar gaan we dus de komende maanden dan ook de tijd voor krijgen. Jouw waarheid komt dus aan het licht. Het stukje ontkenning kan daaraan gekoppeld zitten. En daarin mag jij dus een balans gaan vinden. De werkelijkheid die wij dus eigenlijk diep van binnen proberen te ontkennen. Die gaat dus nu opgegraven worden. En daar mag je dus naartoe gaan kijken. Nu hebben we natuurlijk net de volle maan energie in schorpioen gehad. En schorpioen hoort ook bij Pluto. En schorpioen en Pluto is eigenlijk ook het teken van de alchemist en de waarheid. En als jij dit teken ergens in jouw geboortehoroscoop hebt staan, dan kan deze energie dus best wel extra versterkt worden. En dat hoeft totaal niet voor iedereen te gelden die dat niet in zijn systeem of in zijn geboortehoroscoop heeft staan. Maar het kan dus voor iedereen voelbaar zijn, maar voor sommigen kan het dus intenser zijn. Dus bepaalde thema's in je leven kunnen dus sterker naar boven komen tijdens deze Pluto retrograde. En we voelen dus dan ook sterk de drang om dieper in onszelf te graven, om eigenlijk die onderste steen naar boven te halen. Maar dat is ook die schorpioenenergie, hè? Die wordt daar dus dan nog extra door versterkt. Je wordt ook extra aangemoedigd om bepaalde oorzaken van onze patronen bloot te gaan stellen. En de uitdaging aan te gaan om dit proces aan te gaan pakken. En waar, misschien is het een ongemakkelijke waarheid die je onder ogen mag komen. Of het zijn oude gewoontes die jij niet langer nodig hebt, die losgekoppeld mogen worden, maar dat het zo geïntegreerd zit in jouw proces. Dat gaat nu de komende tijd aan het licht komen. En daar ga je ook mee leren omgaan. En dat doe je vanuit bewustzijn. En kijk, we hebben natuurlijk het aardse stukje, hè? En we hebben het spirituele stukje. Het stukje wat niet tastbaar is. Nu is jouw onderbewustzijn niet tastbaar, want
dat zit ver verstopt en daar kom jij zelf niet bij. Maar je hogere zelf kan wel bij je onderbewustzijn. En als we daarmee leren over weg te gaan, hè, een stukje, jij kunt in contact komen met jouw hogere zelf. En de hogere zelf kan dan weer in contact komen met je onderbewustzijn. En zo kun jij een bepaalde communicatie in werking brengen. Nu kun je soms ook wel een binnendoorweg, hè, dat er iets onbewust toch naar boven kan komen. Maar om het via je hogere zelf te laten gaan, weet je dat het zuiver is. Weet je dat de waarheid gesproken gaat worden. En dat je dus ook bepaalde schaduwzijdes die daar boven gaan komen, ook in een mooie vorm kan transmuteren. Omdat er meer licht bij kan komen op dat moment. We gaan met z'n allen de richting op om meer licht hier op aarde te laten schijnen. En Pluto helpt ons daar onder andere bij door die retrograde stand. Dus door die onderbewuste lagen heen prikken, tot de kern leren dringen en dan ook dit leren transmuteren. En Pluto kan best wel behoorlijk dwingend zijn in bepaalde patronen doorbreken of stukken aankijken. Je kunt er ook niet heel makkelijk meer voor weglopen, want het is eigenlijk ter bevordering van jouw ontwikkeling. En als je dat in gaat zien, zul je ook merken van oké, het is nu ook nodig, want ik ben er ook aan toe. Ik ben al zo ver gekomen, dus ik mag nu dan ook die vooruitgang gaan nemen en de juiste stappen weer gaan maken. Maar goed, er ligt al een kaart hier, die kwam er met de pre-shuffle al uit. De andere kaarten halen we nog even uit het deck. Kijk eens, we hebben Door to Spirit en Woman Holding a Heart. En we hebben Luisteren. Heel goed gaan luisteren naar wat jouw intuïtie of jouw innerlijke stem jou kenbaar wil maken. Onderkant dek hebben we meegaan op de golven. Dus de stroming die dus nu in werking gezet wordt, heeft ermee te maken dat jij meer op zielsniveau mag gaan leven, meer mag gaan leren ontvangen, maar ook luisteren naar de boodschappen die naar je toe komen. Emotioneel gezien ga jij een bepaalde stroming inzetten, waar bepaalde stukken wat jou niet meer dient ontkoppeld kunnen worden. En daarin zul jij een shift gaan maken. Ik zal deze wel even meenemen. Die laat ik even zo liggen. Die draai ik op het eind van de video om. Ik pak nog wat tea leaves erbij. Oh, er zijn er al twee. Oh, mijn kaartendek valt. Nou ja, hier rapen we straks wel weer op. Ik moet nog heel erg wennen aan mijn plekje. Things will be not always be the way. Or be this way, a change is coming. Dus er gaat een verandering plaatsvinden. En wat ik al in eerdere video's zei, hè, jij kunt jouw voeten de richting inzetten waar jij zelf naartoe zou willen. Dat hoeft een ander niet te doen, dat kun jij zelf. En we hebben slowly but surely getting ahead. De richting is bepaald. Oh, en hier hebben we een man, een dealing of een relatie met een man. Kan dus zijn op platonisch vlak, kan dus zijn op relationeel liefdesvlak. Maar het voelt voor mij meer in een wijze leraar. Inzichten die naar voren gaan komen door wijze raad. De richting wordt veranderd. Er komen andere mensen op jouw pad gekruist. En dit gaat langzamer dan dat je misschien wil. Maar dit is wel nodig om een bepaalde stabiliteit hoog te houden. Om jou ja, eigenlijk het mooiste levenspad te kunnen geven wat jij verdient. En waar jij op mag lopen. Dus er kan wijze raad aan komen. Dat kan te maken hebben met voor sommigen dus echt in het aardse bestaan. Maar het kan voor sommigen ook zeker te maken hebben dat jij met een gids in verbinding staat. Wat een mannelijke energie is of met een dierbare overledene of wat dan ook. Oké, ik ga
krijgen weer de Koningin van Staven. Die is er de laatste tijd al vaker uitgekomen. 2 van Munten. Page van Zwaarden. De 5 van Munten, oké. Wat gebeurt hier? Oké. Weer die 2 van Bekers. Die hebben volgens mij de laatste tijd ook wel weer wat vaker eruit. Wat ik me kan herinneren. 7 van Bekers. En we sluiten af met de Magier. Onderkant dek hebben we de Gehangende. We krijgen dus, ik hoop trouwens dat het qua licht nu beter is. Ik heb even lampenpeertje eruit gedraaid. Van de week had ik een video opgenomen voor de volle maan. En daar zat er zo'n grote lichtbol hierin. Dus ik hoop dat het zo beter is. De 2 van Munten, de Page van Zwaarden, de 5 van Munten. 2 van Bekers, 7 van Bekers en de Magier. Hier, dit voelt voor mij eigenlijk als een hele positieve insteek. Hier hebben we een kale boom met 5 pentakels eraan. Maar je wil weer opbloeien. Je wil je kracht weer gaan neerzetten. Je wil weer je eigen ontwikkeling voortzetten. En dat zien we hier heel mooi met dat bloemetje. Hè? Dat dit toch gewoon echt op een andere plek... Kun jij je eigen wel gaan ontwikkelen? Kun je je eigen wel gaan laten groeien? Je hoeft je eigen niet meer klein te houden. En je gaat inzichten krijgen in welke situaties dat bij jou wel is geweest. Waarbij jij dus niet jezelf kon zijn. Waarbij je niet je hart kon volgen. En dat gaat dus nu komen. Die inzichten gaan dus door die Pluto retrograde. Gaat de komende tijd tot en met oktober gaat hier inzichten overkomen. Nu kun je daar best wel wat pieken in krijgen of wat diepgang. Maar van de andere kant is dit wel allemaal nodig om jouw nieuwe richtingen in te laten slaan. En al weet jij nog niet welke richting voor nu dus bepaald is waar jouw zielspad naartoe gaat. Het wordt allemaal gesynchroniseerd wat voor jou op dat moment nodig is. Dus krijg je een les op je pad of een ingeving of zo'n aha moment. Dit is allemaal op een moment als jij er ook klaar voor bent. Dus heb jij een les bijvoorbeeld geleerd, dan krijg je misschien weer een test of een les. Weet je, dat je weer even iets mag herbeleven. Hoe handel je dan? Hoe kun je dan weer iets creëren? Val je in een oud patroon of ga je in jouw nieuwe pas verder? Want je hebt heel veel kennis opgedaan en het is nu, hoe leer je hiermee omgaan? Wat is voor mij nodig om bij me te houden en wat kan ik ontkoppelen? Welke stukken zijn niet meer nodig? Wat kan ik transmuteren van mijn schaduwzijde uit? En kan ik meer licht daardoor gaan projecteren? Niet alleen voor mezelf, maar ook in het aardse stukje, dus voor het grotere geheel. En hier ga jij de komende periode heel veel inzichten over krijgen. Ik pak nog wat kaarten uit dit deck erbij en dan gaan we daar even over op een ander tarot deck. Oh. Kijk eens. We krijgen de 8 van Bekers. Het oude echt achter je laten. De horizon ga je verbreden. Je kennis die belangrijk voor je is, dat neem je mee. En dat ga je vormgeven in de buitenwereld. Vertrouwen houden dat het juist naar je toe komt. Af en toe zul je dus dat testmoment krijgen. Maar jij kunt bepaalde fases kun jij gaan beëindigen. Bepaalde diepgang. Wat ik net al zei, je kunt die pijnstukken, die schaduwzijdes, kun je transmuteren. En dat transmuteren is eigenlijk omzetten naar het licht. Hè? Schaduwzijde omzetten naar licht. En hier ga jij stappen inzetten. Hier ga jij vooruitgang aan bieden. Waardoor er een proces afgesloten kan worden. Waardoor jouw hart verder uitgezuiverd gaat worden. En nog meer boodschappen eigenlijk door gaan komen. Het gaat allemaal misschien wat langzamer voor jouw gevoel. Maar van de andere kant geeft dit wel juist de ruimte om die stabiliteit goed neer te zetten. Dat je zoiets hebt van oké, maar ik heb toch die les geleerd. Ja, dat klopt. Maar je wordt getest. Of dat je die les ook over een tijdje nog in je systeem hebt zitten. Want als je iets niet meer voorgeschoteld krijgt, dan vergeet je ook heel snel hoe te handelen in zo'n situatie. En dat is dus wat er hier dus gaat komen. Je gaat inzichten krijgen, oké, ik word weer getest. Welke les mag ik hieruit halen? Kan ik hier iets mee? Mag ik hier iets mee? Oké, ik hoef hier niets met deze situatie te doen. Ik mag dit ontkoppelen.
raakt het mij nog of voelt het nog als onprettig, dan weet je dat er nog een reststukje zit of een stukje onkruid wat weer is gaan groeien, wat gekoppeld zat aan de voorgaande les. Oh, en dan krijgen we de 6 van bekers. Kijk eens. En de koningin van bekers. Nou, de laatste tijd zijn de readingen echt wel weer een beetje meer gericht op het positieve. Het positieve kijkt al. En we krijgen die onderkant dekker ook nog bij. Onderkant dek ook nog. Deze zat er uitgestoken en de lovers onderkant dek. Dus, oké. De testen die er gaan komen, zul jij meester worden. Daar kun jij in die stabiliteit in creëren. Bepaalde conditioneringen ga jij loslaten. Jij gaat puur naar jouw kern toe. Hoe wil ik in het leven staan? Wat heb ik nodig om dit voor te zetten? En hoe kan ik hier dan ook het hoogst haalbare uithalen? Zodat mijn emoties in balans gaan komen. Zodat ik met succes weer een nieuw pad kan bewandelen of mijn pad kan voortzetten. Waardoor het ook zo is dat eventueel dus ook weer ruimte gaat komen. Mocht je als single aan het kijken zijn voor echte liefde. Heb je een relatie, dan kan het zijn dat er een nieuwe shift gaat komen binnen je relatie. Waarbij jullie dus dichter naar elkaar gaan groeien. Omdat jij je hart verder open kunt stellen en leert te ontvangen. Stukje zelfverzekerdheid komt daarbij terug. Maar ook de ambitie om je eigen leven voor te zetten in wat voor jou belangrijk is. Hè? En dit kan in combinatie met de partner waar je al bij bent. Maar dat je wel ook jezelf de ruimte biedt. Maar ook je partner jou de ruimte biedt. Om de stappen te mogen zetten wat jij nodig hebt. Om jouw ware potentieel te kunnen worden. En dat is dus waar de komende tijd ook meer de focus op gaat liggen. En dan vooral in die gehele zomerperiode. Zon is natuurlijk de mooiste kaart uit het dek. Voor mij voelt het dat de meeste van jullie, mocht je in deze shift zitten, dat dit richting eind augustus het hoogtepunt al gaat bereiken. En dan heb je september en oktober nog om die stabiliteit erin te behouden. Maar eigenlijk eind augustus heb jij de grootste transmutering of transmutatie ingezet. Waardoor dus veel schaduwzijdes al aan zijn gekeken. En voor sommigen kunnen het een enkele schaduwzijde zijn. Voor sommigen kan het er misschien 1 of 2 zijn, maar dat het wel heel intens is. Voor sommigen hebben heel veel kleine schaduwstukjes. Maar dat zorgt er samen ook voor dat het een heel groot stuk uitgezuiverd gaat worden. En dat zijn allemaal individuele patronen die jullie bij jezelf kunt gaan invullen. Hè? Hoe sta jij erin? Het is natuurlijk een collectief bericht. Dat zal voor iedereen anders zijn. En voor iedereen zal het anders in ervaring omarmd worden. Maar we gaan nog eens even wat kaarten erbij pakken. Dan krijg je hier natuurlijk ook mooi de Ridder van Bekers. Er voor openstaan ook weer om te leren ontvangen. Ik heb een hond op de achtergrond. Ik hoop niet dat jullie ze horen op de microfoon. Maar ze ligt heerlijk te slapen met de nodige geluid erbij. Dus mocht je iets keks horen dat je denkt, wat is dat gebrom op de achtergrond? Dat is mijn lieve viervoeter. Oké, we krijgen erbij de 3 van staven. De koning van zwaarden. Twee van munten. 5 van staven. De koningin. Of de 9 van munten. En de 4 van zwaarden. Nou, eigenlijk heel mooi wat hier terecht of op tafel is gekomen. Want het geeft weer dat als er iemand met jou in contact wil komen, in welke vorm dan ook, dan is dit dus een teken van juiste zuivere communicatie. Dat is een teken van de juiste verbinding leggen, de juiste waarheid overbrengen. Krachtige energie, mentaal ook heel sterk in hem of haar zijn stabiliteit. Er gaat dus echt iets naar je toe komen wat ook voor een nieuwe balans zoeken zorgt. En dat zoeken in een balans kan best wel wat
struggles af en toe met zich meebrengen, maar van de andere kant kun jij wel weer die stabiliteit hoog houden. Nu zie ik hier wel dat mocht jij aan het kijken zijn, of in ieder geval voor de kijkers die single zijn, dan zie ik dat er hier voorlopig toch nog wel even een singles modus actief is, totdat jij echt die uitzuivering op een dieper niveau hebt gedaan. En dan voelt het voor mij een richting eind augustus dat die voltooiing voor de meeste van jullie rond kan zijn voor die eerste fase van transmuteren. Nu kan dat dus voor iedereen weer net in een ander jasje zitten, maar dit voel ik voor het grotere deel die op dit moment aan het kijken zijn. Onderkant dek krijgen we wel de aas van zwaarden, dus nieuwe ideeën, nieuwe communicatie gaat er sowieso komen. Ook met jouw innerlijke verbinding, hè, gaat er steeds meer die communicatie tot stand komen, waarmee jij ook meer erop gaat vertrouwen dat dit in de juiste zuivere vorm is. Nu is dit best wel een pad waar je stappen in gaat zetten, wat ook wel spannend is om er volledig op te vertrouwen. Maar we krijgen de toren een beetje half gebakken eruit. Voelt voor mij dat je het zwaarste punt gehad hebt. Dat je, ondanks die lessen en testen die je krijgt, je voelt je eigen niet meer dat je in de verdediging hoeft te schieten. En het is eigenlijk appeltje eitje voort als je gaat kijken van wat je allemaal al door hebt gemaakt en hebt beleefd en hebt geheeld. Dan is dit stukje, peanut eigenlijk. Het kan intensief zijn voor sommigen, maar het is niet meer zo intensief als wat je hebt meegemaakt en hebt ervaren. Door goed te blijven communiceren met je innerlijke stem, met je gidsen, met je engelen, zul je ook merken van oké, ik blijf het vertrouwen houden dat het allemaal goed komt. Ik kan er ook op vertrouwen dat het juiste naar me toe komt en vanuit liefde ook dat ik weer mag ontvangen. En wat ik al vaker zeg met de lovers, het hoeft totaal niet op het romantische vlak te zijn dat je weer mag ontvangen, maar het stukje hart openstellen kan ook op platonische niveau openstaan voor een vriendschap, openstaan op werkvlak, het ontvangen van aanbiedingen. Wat dan ook, dit ga jij leren, dit gaat weer in vooruitgang komen. Ben je single kan het zijn, dus richting die eind augustus, dat er eventueel een liefdespartner naar je toe gaat komen, omdat je op dat moment de heling hebt verricht wat nodig is en geblokkeerd is om op dat moment dan pas liefde te mogen ontvangen. We krijgen de keizer erbij. Mannelijke energie, een stukje leiderschap daarin meegenomen. Voelt voor mij dat jij het vrouwelijke en de mannelijke energie in balans gaat krijgen, waardoor jij een nieuwe stabiliteit neer gaat zetten. Nu is het wel aan jou om de juiste stappen te zetten op het moment als de energie daar ook voor zich aandient. Dat je daar ook gebruik van gaat maken. Nu is het zo dat je zaadjes bijvoorbeeld geplant hebt, maar dat wel een langere tijd nodig heeft voordat je dit ook weer kunt gaan oogsten. Vandaar dat ik ook heb over eind augustus. Dat dan pas de eerste inzichten naar voren kunnen gaan komen als positiviteit, als herkenbaarheid, dat je die stappen hebt gemaakt, de vruchten dat die dan rijp zijn en geplukt kunnen gaan worden. Dus er is een proces waar je doorheen aan het gaan bent, maar zolang jij meegaat op de boodschappen die je ontvangt, op de stroming, op de emotie, zul jij eigenlijk het hoogst haalbare kunnen creëren. We hebben onder de magier hebben de zonkaart, dus het is een hele belangrijke vooruitgang die gaat komen. Maar jij bent wel de sleutel tot succes en jij kunt dus eventueel kennis dat jij tot je mag nemen op welke manier dan ook via die man-energie. Het kan soms in de zin van zijn dat het een positieve kennis is in wat je tot je krijgt, hè? Positieve boodschap of doorgeefluik. Maar het kan ook zijn dat jij iemand op je pad krijgt of boodschappen doorkrijgt via wat die mannelijke energie heeft geprojecteerd, wat jou op dat moment weer raakt. In een negatieve zin. En dan is het aan jou. Oké, wat haal ik eruit? Eerst zou ik zo reageren. Maar ik ben dat hele station al voorbij. Ik heb heel veel pijn en verdriet al losgelaten. Oké, ik ga die strijd niet meer aan. Ik laat het los. Ik communiceer vanuit mijn intuïtie. Ik hou het vertrouwen dat ik vanuit liefde daarna weer iets mag ontvangen. En ik ontkoppel dit. En ik sta in mijn stabiliteit. En als je dit leert
toe te passen in jouw leven, dan kun jij heel veel gaan creëren. Kun je dingen weer ontvangen en mag je dus ook weer naar die nieuwe shift toe. Veel passie ga je ontdekken, veel inzichten kun je gaan krijgen de komende periode. Blijf manifesteren vanuit het hogere goed, dan zal er heel veel mogelijk zijn voor jullie lieve kijkers. Ik zal als laatste deze nog omdraaien. We hebben oorchakra. Noteer de boodschappen die zich aan je voordoen als je geluiden, muziek en woorden, zowel die van buitenaf komen als die vanuit je innerlijk. Deze boodschappen zijn in werkelijkheid antwoorden op je gebeden. Hier, je hebt met iemand te maken, je krijgt dingen naar je toe. We hebben hier communicatie op het aardse stukje of in het spirituele stukje. Je oorchakra, je intuïtie, alles mag daarin geactiveerd gaan worden. En mag je ook op vertrouwen dat dit nu ook voor jou nodig is. En dat je dan ook mag gaan ontvangen vanuit die hogere trillingsenergie. Lieve mensen, dit was voor nu de Pluto-energie-update. Laat vooral een berichtje of een like achter als dit jouw video is. Of als jij hier iets uithaalt dat je denkt van dit voelt wel oké. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, lijkt het me ontzettend leuk als je bij de spirituele familie komt. Daarbij tap ik altijd in met video's opnemen op mijn kanaal. Dan pik ik ook jouw energie eerder op tijdens collectieve berichten. En zullen de boodschappen wellicht nog meer bij je aan gaan sluiten. En dan wens ik voor jullie nu nog een mooie week toe. En tot de volgende video. Doei doei!